ga je vandaag een kolenboom laten zien met powergel. Ik heb alvast een ondergrond gemaakt van de clear powergel en een beetje nude powergel aangebracht op de overloop van de natuurlijke nagelnale verlenging. En ik heb een mix gemaakt van de glass gel polish pink samen met de sparkling white powergel. Met de spatel breng ik mijn gemixte powergel aan. En ik ga hem verdelen met mijn penseel. Ik heb de powergel gemengd met gel polish. Dus hij wordt wel wat vloeibaarder. Gelijk in de goede vorm. En om een mooie fading te maken, kantel ik met mijn penseel. En met de punt van mijn penseel trek ik mijn kleur naar boven. En ik vind het zelf altijd mooi als een kolenboom een beetje in de vorm van een smiley loopt. Dus zodra je tevreden bent met de nagel, mag die anderhalve minuut in de lamp. De eerste laag is uitgehard en ik ga de nagel nu verder afbouwen met pink powergel. Breng een bol aan over de color fading. Ik verdeel mijn bol eerst richting de cuticle. Zorg ervoor dat je de aansluiting mooi glad maakt met de punt van je penseel. Als je tevreden bent, kan de nagel weer anderhalve minuut in de lamp. De nagel is uitgehakt, nu ga ik hem in model veilen. Ik begin met het vormveilen van de nagel. Let erop, het is een wat langere nagel, dat je hem goed ondersteunt tijdens het veilen. Om de nagel af te maken ga ik nog wat neonstras aanbrengen bij de cuticle. Ik gebruik hiervoor de gemstone gel. Die breng ik aan op de plaats waar ik mijn stras aan wil brengen. En dan ga ik met de rhinestone picker de stras aanbrengen. Ik vind het leuk om de roze en de paars gecombineerd bij elkaar te gebruiken. Dus ik leg ze om en om. En ik maak het nog af met een paar bullions. Als je klaar bent met het aanbrengen van de stenen van de bullions, kan het in de lamp. De gemstone gel is uitgehard en nu lak ik de nagel af met Supreme Finish. Let hierbij weer op dat je de steentjes niet lakt, want dan verlies je de glans. En dan mag die volledig uithouden in de Twin Light. En dit is het eindresultaat. Je kunt natuurlijk ook wat minder strass gebruiken. Tot de volgende keer!